Koningsdij had Dokkum op de kaart zet. Voor het feest koe de helft van de Nederlanders de ster Dokkum. Nou is dat 84%. Toch blikken uit een onderzoek van de Thorbecke Academie naar de impact van Koningsdij. En we van tevoren zijn en het vrienden hier om dit heb ik dat ik op dit plak zijn. Maar we feest organiseren wat net de boppen uitslaat van Grutter en nog mooier als ergens anders. Maar gewoon een feest dat bij u zelf past. Wat u zelf goed zien onder de en ik de kennelijke familie een mooie dag bezorgen. En ik denk dat we daar heel goed te slagen binnen Machinaal. Nou Dokkum zo bekend is, verwacht je ondernemers meer toeristen en dus meer inkomsten. Nou, dan ben je tevreden en grutskoer als burgemeester natuurlijk. Maar het is vooral om te zien wat het met andere mensen doet. Hè? Als je hier toeristen erin en je krijgt van ondernemers die hier van burgemeester, we hebben nog nooit zo druk gaan. Als je hier, het is hier zwart van het volk op het heden in de weekend. En dat is een goed teken. Als je in Spanje jaren maakt van, oh je bent de burgemeester van Dokkum, nou wat een mooi stadje, dat hebben we nog gezien op televisie. Ja, dat doe je gewoon zo goed, want dat doe je machinaal en daar doen we het voor. Koningsdij had 3 miljoen euro kosten. Al met al sjoggen de Dokkumers grutsk weerom op deze feestdag.